2026. We beginnen met een nieuwe serie vastelovensboemelprogramma's. En het is natuurlijk 2026 de vasteloven, maar het vong alle nu aan in november van het vorig jaar. Dus we gingen eens kijken op de 11e van de 11e in Kerkroo, wie ze door het seizoen opende. De vastelovensboemel, welkom. Hans Hirsch, een van de vele plaatselijke humoristen hier in Kerkroo. En een vastelovensgek, puur zang. En organisator van de 11e van de 11e. Wie bent er opgekomen, Hans? Ze hebben mich jaren geleden gevraagd voor presentator te worden. Ja, dat had ik toen, dat vond ik leuk. Ja, en op een gegeven moment loopt dat een beetje op de voet. Dan kwam er nog corona. Maar ja, de jongen de Lu. Mich als bekende Kerkrötscher, BK, jongen mich vragen, Hans, wat is los? Ik zei, ik wist het ook niet. Hij had het op de voetje liggen. Ja, en dan had ik eigenlijk na corona dat zelf opgepakt. En het zelf georganiseerd. Dus ik doe het eigenlijk bouw alleen. Ik presenteer het door. Ik krijg wel hier en daar nu het hulp. Dat is groeiende, zal ik maar zeggen. Ja, en zo is dat gekomen en zo je dat weer, hoor. Ja. Nou ja, en het hoeft natuurlijk ook niet immer voor 15.000 man te zien. Mensen maar ook aan elkaar geen spaß had. Juist, dat vind ik eigenlijk het allerwichtigste. Kijk, het hoeft niet Romain, Köln of Orge te zien. Het is heel gemütlich. Hing er her terug en hij stond toch een paar 100 man. En wenn die zich amuseren, vind ik het wichtigste. En we zijn, dat was ook een idee van mij vorig jaar nog 4 verzorgingshuizen gehangen. En dat had voor dit jaar uitgebreid. We zijn dit jaar nog 8 verzorgen. En wenn ze dat ziet, wat die liever Spaß hebben, ja, dat is wonderveel. Ja. Brandje, pas maar op, het is het bureau. Wat hast du maar alle Wangen, dazu diese Mütze hangen. Brandje, pas maar op, het is het bureau. Jo Schmeets, een oude rocker kan ik u vertellen. Want ja, Jo, du zit eigenlijk alles leven al in de rock- en popmuziek. Maar die uitstapjes naar de vasteloven, die is ook al best wel al lang, hè? Een jaar of 10 nu inmiddels, ja, toch al 10 jaar mee bezig. Maar ja, vroeger ook met die bands en zo gaat als band op festiviteiten. Zeker, maar ook met de Peanuts hebben we al carnavalsliedjes gespeeld. En daar hadden we ook een grote hit, toen Lieske wees, Scherf Lieske. Dat werd nu nog wel opgepikt hier en daar. En ja, goed, we hadden immer de stemming erin gehouden, dat moet ik wel zeggen. En dan ben je met een jaar of 3 geleden, wordt het met de prins, mensen de slager heen. Ja, dat was 3 jaar geleden en ik had het niet verwacht. Met de Zonse prins, die is toen ook bij het LVK geweest. Ja. In de halve finale. En ja, goed, dat was een toevalstreffer, zeg ik maar. Dat geluk had ze maar eens in op de 11 jaar. Dat we zo houden. Hey, en had ze voor dit jaar het nuits gemaakt? Ja, ik heb hem weinig. Dat is de Jekke Oes Kerkroo. Oké. Maar van dat man is dat ook nog een Limburgse versie gemaakt. De Jekke Oes Limburg. Ja. Dus ja, goed. Dat voor het tweevoudig. Alle. Hey, ik wens je veel succes Dank je en wel. alaaf, hoor. Jo, dankjewel. Gans, Parkstad, Allah. Hij zendt voor u de nieuw vastelandsgezichter
van Kerkroor. Ja, maak er poster maar op en kom nu maar door het papier. Hartstikke hangen. 2, 3 hand van de weetje. Alsjeblieft. Nicole Heiltjes is wethouder in de gemeente Kerkrade. Ik neem aan met vastelovend in de portefeuille. Nou, eigenlijk niet echt met vastelovend in de portefeuille, maar wel met marketing en evenementen. En aangezien dit een evenement is, hoort dat in mijn portefeuille. Vastelovend aan zich is eigenlijk een cultuuraangelegenheid, hè? Dus hoort bij de wethouder cultuur. Maar al het feest wat eromheen is, dat hoort weer bij mij. En daarom mag ik hier zijn. Fantastisch toch? Ja. En het woord richten tot het Kerkraadse carnavalspubliek. Wordt u dat dan niet kwalijk genomen dat u geen kerkgrasplaat kan? Soms wel, maar het ergste is, ik ben echt geboren en getogen in Blierij. Mijn ouders spreken, ja, ik ben een echt Blierij smeertje. Mijn ouders spreken dialect tegen elkaar. Ik kan het verstaan, ik kan het lezen, ik kan het ook spreken. Alleen heb ik die stap nooit genomen om van het Nederlands naar het dialect te gaan. Ik heb bijvoorbeeld laatst heb ik hier in de hub voorgelezen in het dialect. Maar ja, het kan, maar ja, nee. Het is ook egaal. Het komt vaak voor in onze streken. Nou ja, die 11e is eigenlijk een vrij klein initiatief, kun je zeggen. Hè? Dat is een beetje Ongeros fabrieksvrouw, zal ik maar even zeggen. Maar wel heel erg gezellig en ook iets wat de gemeente daadwerkelijk ondersteunt. Absoluut, absoluut. Kijk, wij ondersteunen sowieso eigenlijk bijna altijd wel een burgerinitiatief. En dit was een burgerinitiatief. Hans Heers kwam bij ons en ik heb een idee. En weet je, dan kun je eigenlijk als gemeente zijn er niks anders dan dat omarmen. Weet je, want elk idee van een burger is voor ons goud waard. Hè? En ja, eigenlijk aan dit evenement, daar doen we financieel een subsidie tegenover zetten. Maar die is minimaal. En het geregeld eromheen, hij doet eigenlijk alles zelf. Hè? De vastelovensgezicht, de artiestenboeken, dat doet hij allemaal zelf. Dus wat wij doen is een kleine financiële bijdrage en we faciliteren op marketinggebied. Hè? We doen onze socials inzetten, de posters. En het faciliteren gedeelte eromheen, dus het dranghekken en dat soort dingen. En de rest doet Hans Heers allemaal zelf. Fijn dat het gebeurt. Ja, die Reulings die staat daar een lawaai te maken. Dus ik zou zeggen, veel spas hè. Dank je. Jullie ook. Neem aan dat jullie nog in het drinken toch? Nou dames, chic verkleed. Wat gaat het geven dan vastelovend 2026? Ja, dat werd gewoon super hoor. Super wat je kan jaar. Ja, de aanvang is al goed hè. Ja, de aanvang is zeker. En wat zit er verkleed? Gewoon fantasie hè. We zijn van de Spaskapel. Ah, van de Spaskapel. En wie is de Spaskapel? WLVD. Weinig loef, veel door. Oh, die ken ik. Die zijn beroemd hè. Die zijn beroemd. Oké. Nou ja, daar zijn gelukkig geen dames erbij, want van die kerels moet er het net aan geloven. Zijn er genoeg kijkend? Nee, dat waar. Maar ik bedoel, het is ook helemaal leuk met er een paar vrouwen bij zijn. Voor ons wel. Ja. En wat zit er van Kerkroo, de kapel? De kapel is van Kerkroo, ja. Nou, ik ga er ook al in een wingbuil tussen gezien. Ja? Ja? Ja, ik wil ook net een spassel zouden, maar, maar dat is ook helemaal niet erg. Dat is de parkstadgedanke natuurlijk. We zijn ook niet aan de nui van Kerkroo. Nee, daarom. Maar had er ook een druk programma? Ja, we hadden de beste druk programma. We hadden de damesuitzong, de herrensuitzong, de seniorensuitzong. We gaan naar Keulen, naar Rodekirche. Wat hebben we nog meer? We hadden de kinderoptocht in Kerkroo. We hadden in Egerse ook de optocht. Daar hoorden we de prins af. Dus, Oh, wat een programma. Zou je er nog een voor erbij, ohne instrument? Ja, kom maar Fred. Ja, kom maar. Toch nog eens zo'n formulier voor in te schrijven. Hey, veel plezier hè. ja, dankjewel hè. Oké, Dames, 11 november, en dan zijn er gans gekroond, hè? Gans veertig ervoor. Ja, we zijn carnavalisten waar. Wie spieren worden er al heen? Fiedel op veer. En wanneer gaat het van hem? Dat zien we wel.
En hadden het programma een beetje uitgetekend voor de rest van de seizoen? Voor jeugd, gewoon. Huren natuurlijk bij de senioren, hoor. Ja, is dat zo, ja? Ja. Is net te zien, is net te zien. Nee, dankjewel, dankjewel. Maar ik nu maar gaat vrouwluzitting, zo gaat alle nu. Alle. Top, hè. Zog? Ohne Oosleuf niks. Dat zog? Wat bleef? Zo bedoel je. Toch kijken, joh. Ja, kijken, maar loven dump van hem. Maar ja, die anderen moet ook een kans hebben voor een prijs te krijgen. Dat is zo, dat is zo. Walter Sterk, hij is de president van de Kerkhuis Vastelovensverein. Ze zijn nu al op de eerste dag van de seizoen, 11 november, hadden ze dat zo druk dat ze nu even pauze hadden ingelagd. Even heb te eten. Walter, het circus is weer begonnen, geloof ik. Hè? Ja, gelukkig wel. Voor is natuurlijk weg en mondenlang je fruit op deze dag. En deze morgen om 10 uur is getroffen. Zo'n vermiddag meis begonnen in de Vaarkerk en om 11 op 11 zo'n vrije tomaat door de nacht. Tatsächlich met de seizoen aangevangen, 11 kanoontjes, schönste op de wereld, de verein standaard opgetrokken. Ja, en een geweldige begin. Traditie, hè? Ja, in Venlo wordt het fout gegaan deze morgen. Had ze misschien zo wel metgekregen? Hè? Ik ga niet ervan mitkrijgen. Ja, joh, dat is dat Venlo, dat is natuurlijk zeer spitzig. Maar hey, je kerk gewoon dat allemaal, joh. Zagen we dat. Ja, zagen we dat. Ja, een nieuw seizoen. Vorig jaar, jubileumseizoen, enorm hoogtepunt geweest met Oejazes en het scholenprogramma en wat hadden we allemaal gedaan. Wie gaat ze dat komend seizoen nog toppen? Nou ja, kijk, dus is het jot voorhand het afgelopen seizoen een cyclus afgewerkt van mol 11, 8 mol 11. We zijn nu heel warm aan het tweede jaar bezig van de nieuwe cyclus, want het 99ste jaar, of het 90ste jaar, junt voor nu beginnen, op weg naar nummer 11. Nou ja, dat is allemaal warm een lange plan, Dempse trucks. Doe je ook nu warm opbouwen. Na een aantal jaren kiezen bij ons op het vizier nummer 11. En dan is ze ook langzaam door waarom hen zou werken. Dat willen we net zeggen dat voor dit jaar een bijzondere carnaval kregen, voornamelijk waar kregen. Het werd een spectaculair seizoen. Voorhand een heel schön dingen op het programma staan, voorhand prachtige zitzingen. Voor je hebben met een nieuw initiatief op de maat. Je voor beginnen. Ja, dat carnaval. Wat? Ja, wat darf ik jullie nog niet zo jans veel over zeggen, want daar zou ik mijn beurt voorbij kallen. Dat moeten anderen doen. We gaan links en rechts al je hoort en dat huurt zich zeer goed aan. En dat komt nog ons bovenop wat voor toch alle nieuwe kerk gedaan is. Verkennen we zeggen, Friedstad voor de kerk gewoon zeer noze zin hand of vastelovend leeft hij. De kerk gewoon beginnen voor met de 11e van de 11e. Wat allemaal je het klinger. Kijk, gisteren waren bij u in hele oud op nieuw. Onder de geweldige Perfect Sky, waar hongerden misschien wel duizenden luie stangen aan. De kerk gedund voor het 11-11. Allemaal je het klinger. Maar voor beginnen ze groeien naarmate de seizoen allemaal weer in het programma heet. En dat is jot. Zo deed iedere verein op zijn eigen manier. Een paar geweldige zaken. Onder andere dat Oude Nu, dat is toch een geweldig initiatief. En had ook enorm veel succes. Dat hand de Winkbul zich serieus hoe ze dat en die hand ook nog een hand of anders zijn dinger in het jaar. En zo handvuurde de kerk hoog. En zo is iedere verein uniek. Ik wens je een hele schone seizoen, een geweldige prins. En ja, schoon optocht weer en smakelijk eten van nu. Dank je. Ja, de dames hebben je weun, die moeten gas geven, want die lui hand natuurlijk douche. Han ze een beetje douche met die kou. Ja, zeker. Moet van je dronken werden, hoor. Ik kies er vanzelf warm, hoor. Zo is dat, ja. Wie lang blijft zij nog staan? We zijn 3 uur begonnen. Best dat het afgelopen is, hoor. Maar daar had ze er gauw zin in, geloof ik. Zeker, moet ook, hoor. Alaaf Kerkhof. Alaaf Kerkhof. Der Stempel Akkordeon, es tut mir nicht steil.